Wij zijn in Rekken, in Gelderland. Ja, wij vinden het een mooi plekje. En ik hoop jullie ook. Staat hier wel heel erg vrij. Je moet ervan houden. Wij houden er wel van. Maar het is wel een bijzonder plekje. Maar ja, dat zie je straks allemaal weer, hè. Je hoort al misschien een beetje lawaai. Maar goed, dat zie je straks ook weer terug op de film waar dat lawaai wegkomt. Het is hier een prachtig wandelgebied. Je staat hier de ogen uit te kijken wat je hier allemaal ziet, hè. Ja, en sowieso, het is een klein stukje te voet en dan achter heb je van alles weer wat je overal vindt, zoals winkels en noem maar op. Dus dat is het probleem niet, hè. Gewoon een super plekje. Ik zal het zo laten zien. Of misschien dat jullie het al hebben gezien. Dat is meer door ik het aan elkaar plak. Maar ja, valt ons enorm mee, hè. We hadden er niet veel van verwacht, maar dit boven verwachting kan ik wel zeggen. Dus